geen provincie dat de meesten haar sabot met haar taal dwaande houden als bij us. Het Friesk dat klinkt dan ook echt oors als het Nederlands. En dan hebben we ook nog eens eigen streektalen, als het Stellingwerfs en het Beelds. En op een waadeiland praten de meesten weroors. Zo is Friesland een echt meertalige provincie. Jonken het duistere gebruik van de taal, om elkaar verstaan te kennen, wordt het Friesk ook een soort broek in kunstvormen. Toch schreeuwers, muzikanten, theater- en filmmakers. Dat helpt om een taal in leven te houden. Als dat voor altijd slagjes zal, is net wis. Want talen veroordelen hield hij terug. En nimmer weet hoe het Fries over 100 jaar klinken ze. Taal is net een ding dat altijd maar gelijk bloedt. Taal ontwikkelt hem. In de prehistorie ontstiert in de noordelijke helft van Europa een taal die wij het Oer-Germaans nemen. Na verloop van tijd krijgt dit Oer-Germaans aantakkings naar het Noord- en het Eerst- en het West-Germaans. In landen als Engeland, Nederland en Duitsland spreken mensen talen die van het West-Germaans aankomen. Het Friesk ontstiert in de betierde middeleeuwen. Het krijgt typische kenmerken, als de J-klank in woorden als rjucht, sjongen, njoggen. Dit Friesk wordt in de middeleeuwen excreund, in wetsteksten bijgelijks. Na de middeleeuwen wordt het Friesk als schreeuwtaal haast net meer gebruikt. Maar de spreektaal ontwikkelt een wofje. Pas in de 19e eeuw wordt het Friesk weer populair bij schreeuwers. Er verschijnen meer en meer Frieske boeken en gedichten en er worden ook een soort toneelstukken geschreven. Soms kan een taalgebied heel liets zijn. Binnen Friesland hebben we wel een soort eigen dialecten. In de woorden klinkt het Friesk oors als op een klaai. In Hielpenbiegelijks, nou geen 1000 inwoners, wordt een eigen taaltje sprutsen. En op Skilge kennen de meesten drie eigen streektalen. Het Skilges, het Midselons en het Aasters. Alle mag haar eigen klanken en woorden, maar alle ben van de Frieske taalfamilie. Het Friesk is officieel de tweede Rijkstaal. Provincie, Rijk en Europese Unie betel je mooi om het vooruithelpen van de taal. Onder de Friese Academie in Ljouwert en op verschillende universiteiten boeten de provincie wordt het Friesk als vakjong. Of ta onderwerp maken van wetenschappelijk onderzoek. Zo'n 3/4 van de inwoners van Friesland kan Fries praten. Voor de meeste mensen kan het in elk geval wel verstaan. Maar in verhouding binnen er net volle mensen die het Fries schreeuwen kennen. Dat worden er trouwens wel heel iets meer. Omdat er Fries op squallen jong wordt en omdat er heel iets meer Frieske boeken verschillen. Mensen zijn net altijd eens over het gebruik van het Friesk in de provincie. Het Friesk liet wel eens daar ergernissen en ruzies. Bij gelijks over de vraag of plaknaam wol of net in het Fries kunnen worden matten. Er zijn nou net een soort mensen meer die het van Friesland een volslijn Friestalige provincie maken willen. Het doel is nou vooral om er een meertalige provincie van te maken. Dat elke in het Friesk uitreden kan, maar ook in het Nederlands reden kan. Onder invloed van televisie en internet zal de taal grif heel iets meer Nederlandse en Engelse woorden nemen. Over 100 jaar zal het Friesk beslist oors klinken als nou.